32 uur. Ja. De directeur werd gekapt. Waarom? Omdat hij de vrouwen zoeken van de mannen als de directeur te lonen vraagt. En de man heeft de directeur doorgekapt. Zo bijna 32 jaar. Ja. En later kwamen we hier in militair, die we orde en ik dus weer, dan hebben de arbeiders net geschoten. Daar zijn die nou doodgeschoten werden. Zo ongeveer 17 was één en de andere, misschien meer. Ze hebben ze begraven op een geheim mooie graf. Gestrooid met het ongebleven kalk. Daar waren al bezig, bijna 2 jaar gezocht op de locatie is nog niet. En de directeur werd begraven, het is 3 kilometer verwijderd van de fabriek, met name Karachari Perwa. En hij was een blanke man, maar het was geen Nederlander, maar zwart Engels. De naam was James May. Klein beetje familie van James May. Ja. Kijk, hier heb je graag aan de grond. Maar die graf van de arbeiders is nog gezien. Misschien door gaan zoeken of niet meer door, dat weet ik. Ja, dat is vriendin. Wat doen we is moest alles plaatsen. Nee, vicepresident, dat is geen zelf. Dat is geen. Zo klaar aan deze kant, dan gaan we richting de monumenten van de Javaanse migratie. Zo uit deze groene bomen